kent ze nog gewoon met Duitse marken betalen als ze wil parkeren. En met guldens. Een parkeermeter op de kleinste rotonde van Holblierik. Nog maar te zwiegen van de persoon die met de kop in het zand is gedoken. Goedemiddag. Ja. Hallo. Ja. Hallo. Wij hadden de parkeermeter gezien. Zo. Ja. Ja. Geen woont hij? Ja. Ja, er is toch een zekere creatieve geest hier aan het werk geweest. Nou ja, een paar... Is dat ook wederhelft die door met... Nee, die doe je dan de schoen binnen. Oh, die is gewoon binnen. En wie is dat? Dat is kleindochter. Sammy. Sammy? Hallo Sammy. Het zijn mensen van de televisie. Sammy denkt ook, wat heb ik nu Ja, in de dat fiets hebben we hangen? En Sammy is bij jou op bezoek. Die is even vandaag. Hallo. Dag mevrouw. Bezoek. Nee, dat heb ik. De beeldjes Dat is van komen. die vrouw, hè? Hey, Oh, je ziet van het aardewerk. nee. Nee? Oh, mevrouw, je mag er rustig bij komen hoor. Ja, En ik wilde wel bijkomen, In maar eerste instantie had ik had Jezus nog helemaal niet gezien. Nee, dat is niet. Ja, dat mag niet zo goed in beeld, want hij is bang voor beelden. het is een beetje bang voor de beelden. Echt hoor. Ja. Ja. Dat is pas 2 halen, hè? De bange bel. Wat zegt ze nou? Dit is geukensneden. Ik zal Nee. het eens even horen. En is Sammy iedere zaterdag bij opa en oma? Nee. Sammy moet naar Nijmegen. Hè? Sammy, ik heb af en toe eens een keer, hè. Dan kunnen papa en mama samen met zusje alleen zien, hè. Dan begin je verlegen te worden, hè. En wat zien de plannen? Voor u? Blieft het ganse weekend? Ja. Daar kunt nog een nichtje door, kwam ik al met met de deur. Je kunt nog een nichtje zo komen af en zo samen even naar de bus gewoon. Kijk. Sammy, Kijk. zal ik jou de schoentjes eens aandoen? Hè? Ja. Kent ze met Sammy Holblierik sporten? Ja, een beetje Nee, wel. ik heb wel Holblierik zeggen. Holblierik. Houtblerik Ja. zit het. Houtblerik. Ja. Houtblerik. Poerkerplak, kent ze dat ook zeggen? Dat weet ik niet. Oh. Nee, dat kan het niet. Dat kan wel al van alles. De tierenlantijntjes in de tuin, wie zien hobby is dat? Nou, het komt zo'n keer aan bij je, hè. Binnen de gemeente heb ik de hele keer overgenomen toen die de route gingen. 4 meter. Dat beeld vond ik, heb zelf het heilige beeld, vond immers dat we wilden hem zelf weg hebben uit de tuin. Nog, daar zat hem helemaal neer, had hem voor de deur al neergezet. Hè. Oh, nee. Die bijen heb ik een keer gekocht. Ik heb een keer een hele lading van die paspoppen gekocht voor de Jan. En af en toe immers gegeven. Voor de Jan. Voor de Jan. Oh, dus Dus dat- ik had een keer een ganse aanbieding van immers, had er een 7, dat koopt hij eens. En dan kun je zo in de tuin, achter stonden een paar geveerden in de tuin. En dan, Oh. ja. En heb je dat altijd gehad, een beetje de handelsgeest? Nee, dat ga ik een handels kijken. Nee? Want dat is gewoon, ik dacht, god, kijken wat erbij zit. Wat Ja. zijn de kinds. En een paar... Sammy, ik doe even je vest aan. Kijk. Ja, de klok, ja, die is heel belangrijk, hè. Ja, De klok, wat was er mee met de klok hier, Houtblerik? oh ja. Die stuk? Nou, ja. Ja. Dat is het hete hangijzer van Holblierik, hè? Holblerik, hè. Hè, de kerkklok een stuk. Hè, Sammy? Ja, die vinden wij heel erg, hè? Want die horen we altijd, hè? Als je wakker wordt 's morgens. Ja. Ja, dan horen we de klok. En nu hoor je geen klok meer, hè? Nee. Nee. Want, Nee, hè? ja, hoezo? Alleen maar Bim, hè? Niet Bim Bam. Alleen maar Bim. Alleen maar Bim. Dus ze hebben de Alleen bam, maar de bam Bim. is, Ja, de bam is in de ban gedaan. ja. Ja, wat je zegt, maar je zegt, ja, we kennen er wel om lachen. Ja. Maar er was geloof ik, er was één persoon die het bezwaar gemaakt tegen het blijkbaar. klokkengelui. Ja, blijkbaar, ja.
vliegen we een en die te vroeg wakker wordt. Voor hem is dat het hoogtepunt hier van Hoblierik, hè? De bimbam. De klok. Och joh, Ja. geweldig. Hetzelfde in de buurt. En als die klok begint te duwen, dan ik vind het geweldig. Maar ik denk dat heel veel mensen in het dorp Zo, dat de ben je gijs gewend, pas hè? missen Dat als ben ze je weg gewend. is. Precies, dat ben je maar gewend, moet hè? je niet tellen, hè? Best gewoon gewend. Tellen, hè? Maar had ik nou begrepen inmiddels dat de klok weer Ja, ze terugkomt? zeggen het weer, Opa ze doet zullen het weer tellen, maar weer opnieuw aanzetten. Oma joh. doet je niet tellen. Maar die heeft vandaag nog niet geluid. Volgens mij niet, en vanmorgen niet. Wat zeg je? Ja, en zij wil hier even naar het vogeltje kijken. Ik til ze niet op, dat weet ze. Hoe wil ze nog kijken? Zit er een vogel in het vogeltje. al door? Wat is dat? Ik denk, ik verwachtte ons Vogeltje. netje heen te krijgen, mijn peterkind. Ja. En dan zien we het. Er staat bazen aan de deur gewoon, hè? Daar hadden we maar scherven brengen geluk, hè. Als het over de opwassing Nee, maar ik denk, god, wat is er nou aan de hand? Ik zie het altijd, hoor. Ik kijk hier, maar Ja. nou zelf ben ik niet zo... Nee, ik zoek het. Hey, maar wat is dat een hobby van nog? Ja, ik heb een jaar keramieken gedaan. Een cursusje bij de teamschuur, gewoon zo maar. In Tegelen. Ja, omdat ik het leuk vond om te Ja. doen. Maar ik ben niet zo'n held, hè. Dan kun je de peterkind wel aan. Oh, kijk. Hallo. Is dat nog een beetje familie? Wat is een beetje familie? Ja, Janneke. Oké. Janneke is van Riek. Die mam is een nichtje van mijn mam. Och ja. Ach ja. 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 Nou, dat is het. En dat we elkaar uitgerekend nou moeten treffen. hè. In Hoblierik. Ben je mensen die nu de politiek praten? Dat is een foutje. Dat is Dat is een foutje, hè? Onze Tim praatte met ons wel over politiek, maar we waren het altijd eens. Maar dat had Polletjes een beetje verkeerd. En waarom zegt zich dat nou zo, hè? Tegen de mensen die nooit over politiek Dat praten? stond in de krant, toch? Wat met de kerkklok? Of wat? Oh, Nee, oh, ja. dat is toch Ook de droog, hè? kerkkolom Tine zoon stond op dezelfde dag in de krant. En vertel. Dat ging over de verkiezingen in Amerika en die woont in Portland. En toen had Frans Pollux al hem gesteerd van Tim uit Amerika in Portland in het stukje, de eerste bladzijde van de krant. Die dacht dat het over ging. Nee, we kwamen af op de parkeermeter. Hier, meter. Oh, En been. ik ben trouwens enorm jaloers, want ik weet nog precies wanneer die bij de gemeente het roet gingen. En toen had ik het geluk dat ik er ook op de kop kon Oké. steken. Maar ik heb een enkele. Oh, En dit is een XL, hè? oh, zo is dat zo. Ja. Een enkele, ja, dat kan. Ja. Die zien er ook. Ja, Ja. ik heb een enkele. En als ze er mij rammels, dan huurt ze nog wat rammelen. Zit er Maar ik heb een huurt. Ik geloof het niet. Hey, deze duidt aan deze kant niks en aan deze kant huurt. Ja. Duurt het bij mij ook nog. Maar als ze er mij rammels, er zit nog wat in. Ja, Nee, ik heb dat is een ons paar- parkeerplaats. Sammy, daar zitten centjes in. Zit je Nou, zakgeld dat in? heet het nog niet. Zo. Nee. Centjes nog en- niet, hè? Nee. Dat is er een van dich? Ja. Ja, Julie. Julie. En Julie kunt met Sammy spelen. Julie kan met Sammy spelen, ja. Die gaan daar naar het bos. Ik Ja? kon dadelijk naar het bos toe, ja. Ja. En het was aan wachten op jullie, hè? Want die zien elkaar natuurlijk ook niet zo vaak. Omdat Nee. het niet altijd hier is, hoor. Het is maar af en toe. Maar normaal gaan we iedere donderdag altijd naar Eur toe. En hoeveel schelen ze zich? Eh, Sammy is 2,5. Ja, bestek? 7. 7 en het is 2,5 pas. Ja. Het is een reusje. Het is een reusje. Julie, vindt ze het wel leuk dan om met Sammy te spelen? Ja? Ik kan Sammy veel leren, hè. Ja, wat kan Sammy allemaal van Julie leren? Oh, wat het allemaal is, wat voor paddenstoelen, wat voor kastanjes, wat voor dingen in het bos zien. Dat weet hij allemaal. Tuurlijk. Tuurlijk. Tuurlijk werd ze het. Als ze 7 is en de woens een Hoblierik, dan weet ze alles van paddenstoel. Ook. Ja. Nee, maar onze zoon die woont in Portland, Portland, ja. Ohio. Heb Oregon. Oregon. Oregon, andere kant, hè. En wie lang woont hij door al? Hij is nou terug. Hij heeft hier zo'n dikke 2 jaar gewoond. Hij heeft nog een jaar heen, is teruggekomen, heeft in Amsterdam gewerkt. En nu is hij terug naar zijn alle baas. In Amerika? In Amerika, ja. Ik dacht dat hij
Dus geen doog van, dan hebben we hem weer terug. Ja, ja, toen was hij weer weg. Ja. En toen waren ze wel weg. Ja. En die heeft ook een gezin? Nee, hij heeft nou weer een Amerikaanse vriendin en daar ging het artikel over. Die column van Van Frans. Frans. Wie de stemming was, er waren weer rellen geweest in Portland. Ja. Ja, Tim is ook niet op vandaan kampen, dus hij is gewoon volgens mij gewoon relzoekers. Die er regelmatig toch gewoon rellen nou. En nou, Black Lives Matter en Rooslover had hem gevraagd van wie zit dat nou eigenlijk. En dat had het ook over zijn vriendin gehad en over de verkiezingen. En die vriendin zien elders, die stemde blijkbaar Trump en die hadden heftige discussies in de familie gehad nog, want het stemde Biden. Heftige discussies dan van, ja dat gaat er tegenaan door. Hè. Want toen ging het er ook over van, is het dan toezicht of Amerika? Daar waren het dan, er ging nooit over politiek, schreef Frans. Zo, ze schreven Tim in de app, maar ik heb gezegd, we zien het nooit oneens. Nou snap ik die opmerking ook. Nee. Dan dacht ik, Over politiek. Ja. Nee, stom toeval. Die komen altijd spontaan. leuk. En niet omdat iemand nou in de krant heeft gestolen. Dat maakt het eigenlijk alweer een stukje minder interessant voor ons. Zo, ze weten ook niet. Hè. Ja, weet ik veel. We moeten nog weten dat dat... Nee, we kwamen op de moeie bijna. Ja, dat snap ik. Ja. Ik heb ook gehoord dat die af en toe een zak aan hebben, die bij. Oh, Vastelovenzak met vasteloven, kerstzak met kerstmis. ja, dan helden de Nuland op, hè. Ja, weet ik niet. Wat is Ja, het het helpt dan op. Het helpt Maar dan op. ik noemde hem al creatief, maar dat is er zelf heel bescheiden over. Maar Ja. het is toch wel iemand die van een lolletje helpt, of niet? Een ganse creatieve familie is het. Oh ja. Denk ik wel. Oké, dus die brengt Julie met een gerust hart naartoe. Ja. Of kies ze mij naar het bos? Nee, dat denk ik niet. Ik moet dan nog boodschappen doen. Oké. Nou, dan we houden ook niet langer op. Goed zo. We zien bijgepraat over Fijn. ja,